rest ik het natuurlijk net verwachten dat het zou gaan zo. Want ook best publiekslieveling. Ja, zo wordt het al zo, ja. Ja, ik weet net. Ik krijg heel veel mailtjes van eindelijk is je normaal in het programma en dat soort dingen. Ja, ik heb ook iets van in het programma zitten hoe ik net de veroordeling om de droger of zo te worden. Bij de Voice zelf is het er altijd over van, nou, je hebt een gunfactor van hier tot aan eind Nederland. Nou ja, dat is ook wel leuk om te hebben vanzelf, no? Ik ben apen trots op hem. Hij ging terug, zo mag ik het zeggen, Frieske vlagen om. Ik heb hem direct sms'd, ik zei, Johannes jongen, die auto heeft in de bossen. Maar een kwartier sms'te er mij weer waarom, hij zei, Auke, zulke grote boesten heb ik net. Nou, dat is Johannes. Zo nuchter als wat. Johannes is wel heel muzikaal. Hij heeft van jonge leeftijd altijd muziek gedaan. Hij heeft trombonales gehad 8 jaar. Hij heeft bij de Bogerman Big Band spelen en in het Frieske Varen jeugdorkest. Maar ja, toen kwam zijn eigen bandje wat en dat laat hem toch meer aan om te doen. Wist ik een soort herkend? Als die in Amsterdam was erin dan iedereen maar bij foto en dat soort dingen alweer. Nou, als je net zo straat erin dan giechel iedereen op een peer of een peesje die even al van, oh ja, dat is een bal. Was kan je hem ik wil van bepaalde dingen? Ja, nou dat weet er wel. Hij heeft al, ik wil vaak, of zo nou en dan wat negatieve berichtjes op zijn telefoon, maar ach ja, daar moet je uiteindelijk een beetje boven staan. Stel je voor, je hartstikke voor je komen. En je kan je geld erop blijven maar verdienen. Nou, dat zou maar net verkeerd liggen.